Eerste aan de pakken, tweede zo goed. Dat gaat dus. Dat gaat dus. Wijko. Als Wijko. Als Wijko. Alsjeblieft als Wijko. Wanneer. Als Wijko. Als Wijko. Alsjeblieft. Wanneer. Je gaat hier best kwalificeren. Als je niet gaat pakken. Alsjeblieft toch man, we gaan er veel rijden, dat is kwalificeren. Alsjeblieft toch. Sta terug. Sta terug. Sta terug. Sta terug. Ik zoek een space. Dat is het. Dat is het. Nee, ik zoek weer. Als ik je hard vang, als ik... Ik ga heel goed kan. Dat is kwalificeren. Dan ga je het deskwalificeren. Het deskwalificeren, jongens. Als je het heel goed kan, dan moet je het deskwalificeren. Kijk terug. Kijk terug. Zijn heel goed actief. Are you ready? Are you ready? Are you ready? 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 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.